Yes al, hè? Ze roepen eten. Nou, maar toen even Sjem. Paken had je nog een heel mooi knopje op maken, hè? Daar. Ik sta erop drukken en dan gaat de hek hier. Dit knopje, die. Is er erop drukken van mij? Ja, goed indrukken. Dan zit er dat. Goedemorgen naar je vlog. Goedemorgen, naar je vlog. Wat zoen wie dwan? Kapperlalje en En? mijn potjes. Wat? Wie zo'n beetje gymnastiekje, hè? Die is er zo zin in. Nou, let maar zien, wat gaan we doen? Die doe eerst maar. Dan probeer ik het mij te doen. We hebben net zo linig als die, hè? Let me zien, wat gaan we doen? Ja? Oh, ja, voet omheen. Oké, mag ik dat even doen? Voet omheen. En even een ziekje, hè? Maar we zitten even in de camera deel, want ons ontslag het niet. Zo is... Zo was het dan. Oké. Ja, ik wel. Ik wel. Auw. Looks to sabot om in hier. Was het lastig? Was die lastig? Ja, alleen een kamer. Zo, dat wordt wat beter, toch? Anders weet ik net hoe het komt. Hou je hier roer. Oh, dat is mooi zacht. Ja. Alsjeblieft, maar. Dankjewel. Hoeveel mag ik betalen? Of is het vergees? Mag ik hier? Maar mag niet. Dient dus? Komt u maar zitten, mevrouw. Wat wil je ook graag? Dit. Oké, doe ik even studeren. Dat is nog een mooi stukje. Hè? Zo, even de kamer. En wil je ook een beetje spray erin? Ja, dit is een mooie roze spray. Oh, het is geweldig. Je bent echt Nog die. een beetje gel, jazeker. Oh, dit roept zo lekker. En nog die. En nog, en nog een beetje hier, laat je zeker. Mem zit hier, spel even op je. En dan geven we zuivende beestjes erbij, hoor. Die ga ik zien wat ik. Mem had nog broccoli en ballen van de beestjes. Lekker feestmaal. Yes? Oké. Slaagt het zelfs? Ja. Mooi. Lukt het? Strak, hè? Nee. Oh ja, ik doe niks. Hilda wordt heel graag zelf. Maar staan op een hudde vliersteen, hier, net op een matte. Kom maar eens op een groensteen, dat wordt beter. Ja, dan kun je een beetje beter drukken. Super. Zo, dan pakt ze de lusjes beet. En dan... Plop. Wauw, nou die jas, die kun je zelf, toch? Jasje. Aan de achterkant, hè? Hier is het in. Was nog zo'n verkeerd om. Ja. 1, 2. Ho! Nog een keer. Ja, komt u maar. Dan helemaal. Hier. Je bent er heel op een squannen net. Ik heb niet wat. Dat is hartstikke knaprol man. Ja, hier 2. Nog 3. En nog een hoofd. Juist. Oh, lekker vaar man. Wij gaan mee. Wat zijn ze? Wat ga ik mee? Meer hoeven we het hoor. Schoon gewoon, jas gewoon. Met wat de schoons naar hoor. Neemt u de bal en broccoli mee? Broccoli. Bal en broccoli, ja, chef. Van de geitjes en de knietjes. Geef op een golfcarrière? Ja. Oké. Toen haal hij alles eruit, hé. Maar we alles op ziekje. Dan waren we op ziek met broccoli en ballen. Ja, deze? Oké. Wat zei je dan? Tuut, tuut. Tuut, tuut. Tuut, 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 tuut. Oh, heb je heidlons erin? Heb je heidlons erin? Zo. Maar nou is het worden. Ik ga me even gewoon vol. Zeg hoi, Heid. Hi, hi. Doei. Wie gaan naar de beestjes? Nou, maar toen even Sjem. Paken had je nog een heel mooi knopje op maken, heesje. Daar. Ik kan erop drukken en dan gaat de hek hier.
Dit knopje, die. Oké. Is er dat op drukken van mij? Die? Ja, goed indrukken. Zit er dat? Oeh, die ernaast dan, die horen. Die ernaast. Ja. Die, probeer die eens. Drukken. Hè? Doet hij het net? Met mijn muziekje. Nou, dan maar we toch op mijn telefoon, man. Ja. Pak hem net. Stoep de telefoon drukken? Ja. Doen we dat. Gelukkig hebben we nog een optie. Oh, zien we rennen, man. Ken ik wel. Maar dit is beter, hè? Ja. Druk maar. Ja. A few moments later. Vlieg, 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 vlieg. Vlieg, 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 vlieg. Pippi Langkous? Ja. Doe best een liedje Pippi Langkous, hé. Ja, hè? Ja. Ja, ja. Jij zal, hè, ze roepen. Eten! Wat zei die? Wat doet die? Wie komt er aan? Wie treft het maar heel? Dat is super lekker waar. Hey. Heerlijk, man. Zo'n de laatste knie, ik ga ze een keer vangen. Die had 12 van de traaien weg. Hey, piekies. Zie die huilen ze op. Haal zin in lekkere eten en lekker ballen hebben. Ja, voor al je lekkers van je, jongens. Ja, ze huilen ze op. Ze zei, kom maar mij. Kom maar mij. Mama, een hek opbouwen. Nee, Pietjes mij wel losrennen, toch? Ja. Die komen toch wel weg. Maar dan zie je het knientje van haar, de laatste. Dat is heel mooi wezen. We hadden nou een slotje op. Maar het is wel slim wat ze mat, hè? Tak, tak. Hé, hey, ik tinkel ik mes hier. Je wist. Hallo. Ah, goeie, geitjes. Hallo. Ja, jongens, en we maken nou maar een sleutelbuskrientjes komen. Ik vind het wel echt triest. Zoals er iets beter hadden. Want wat is er gebeurd? Wie hier de hekken hield het hier op die, hè? Ja. Dan maak je nu krientjes eruit. Hey, Dat vind je weer van schande. mij. Wat is die? Oh, je wordt in ballen hebben. Ja, maar stik je ballen. Zo, je wordt in de poeder. Dat niks. Dat niks. Dat niks. Zo. Ik wil graag wat lekkers. Ga je zin in wat? Doe ze zin in wat? Ik heb nog een stuk nodig. Zo, dat moet er. Al die lekkere ballen, jongens. Zo, juist dit door de krientjes. Dan gaat het hekje hier inmiddels. Zo. Zijn er nog 2 dan? Een paar knietjes. Maar we nog hier vangen, hè? Ja. Shit. Dit is voor de pietjes. Meisje. Ja, mij is wel shit. Maar blijven mij. Ja, maar wat dan wel in de poeder. Ja, maar sorry. Zo, was toen de pietjes, ja? Maar hier wel in. Zo. Dat is toe dan. Is die nog vol? Ja, die is nog vol. Maar ze zijn we zien. Er zit nog genoeg in, hè? Zet er nog iets Ja, er zit nog genoeg in. Hallo. 1, 2. Ja, zo. Biks voor je. Nummer 2 helaas nog net. Er zit ook nog wat heerder in en dan moet er weer op slot, hè? Het is net ons. Uit het bakje. Ach, wat flink. Wat doen ze wel genoeg had, denkst? Denk het wel. Dit is leuk. Lekker, jongens. Oh, nog. Zelf een beetje op de afvegen. Echt waar dat moment. Ja. Oh shit. Lekker. Lekker eten. Nou, ben we klaar? Oeh, had ik knietjes nog wetter? Ja, die gaan nog wetter. Ja, dan ben we echt klaar. Oei. We worden beregen? Ja. Ja. Daar op. Goed. Ja, goed zo. Met mijn hart in beet. Oh, dat is de shit. Lijkt een boord daar. Hi boord. Wat op de kant hebben we daar. Oh,
Grut keuswerk van de ooievaar. Zullen er ooit nog vogels opkomen erbovenop? Wat denkst du? Zou wel leuk wezen, hè? Het maken, hè? Oh, lekker warm, man. Oh, maar ik vind het spannend. Ja, maar ik ga die beet, dus het komt heel nog weer. Maar ik snap best als het spannend is, want het is wel heeg, hè? Die is nou gelukkig net glad. Als het regent is er een beetje glad, hè? Zet mij maar altijd. Dan maken we een beetje nog voorzichtiger. Nou valt het aan. Wat vind je leuk? Ik vind vliegtuig leuk. Vliegtuig vind je leuk, ja? En traaljas. Straaljagers, ja? En skipjes. En skipjes vind je leuk. Nou, dat is wel mooi. Ik vind vliegtuigen ook wel leuk. Straaljagers ook wel. En skipjes ook wel. En krientjes. Wat vind je van krientjes? Ik vind skipjes van Brianne leuk. Ja, Jan het skipjes. Maar die aan een chillen. Ja? Ja. Ik kan wel eens zet skipjes in Silon, hè? Ja. Ja. Ik kan wel eens even losrijden. Zit ze er nog binnen? Ben ze er nog wel? Ja. Ja. Shit. Ben ze er nog? Kun je al zien? Ja. Oh ja, ik zou zeggen. Maar we daar even een beetje. Laten we hier even de skipjes van de boerman zien. Die had een weilandje vol met skip. Maar die hebben we even zien hoe schattig. Kijk die. Hoi jongens. Hallo. Kijk eens die gele kleintjes vinden. Zo op horen kan die gele kleintjes. Is ik weet die binnen? Zie maar eens goed. Mem zit hem al. Juist hem. Nou, daar staat de gele aan. Oh, zo. Mem gaat die zo helpen. Ja jongens, wij zullen even een speeltje eraan. Het is echt een hele leuke Ildemade daar, joh, hè? We gaan er ook ontsporten, gymnastiekje, fietsen. Dit is Elsa. Dat lijkt het wel een beetje op Elsa hier, dat klopt, ja. Ja. Kapperke gaan we baten, we hadden beestjes die en we zijn nu nog een lekker speeltje dan. Waar zou winnen? Doe of ik? Waar wint? Ik. Oeh. Wij zo'n zitten. Voest het nou leuke? Slag. Abonneer je, zet een blauwe toon omheen. Hey. En via het net het chilletje downloaden voor je tablet Hey. Oh, hey. als telefoon. Hey, hoi! Hey.